Dotan, Mental, Tio en Anouk, ze staan allemaal op Pestrock dit weekend. Maar dit festival heeft de bezoeker veel meer te bieden dan muziek alleen. Van een literaire tattoo-shop tot het eten van een insectenburger. En als je zou willen, kun je hier nog iets opsteken. De eerste jaren, omdat het natuurlijk allemaal nieuw is natuurlijk heel erg spannend. En dan geniet je er veel meer van dan dat je het op een gegeven moment op het laatst doet. En dan is het meer gewoon een soort van robot van, nou, ik weet dat ik dit moet doen. Oké, we doen 4 standjes, bla bla bla. Heen en weer, oeh, ah, oeh. Dan voel je niet zoveel meer, nee. Ik dacht, wat zal ze gaan doen? Ja, precies. Maar ik denk dat de mensen het toch wel leuk vinden dat ook zo iemand wordt uitgenodigd. En de instelling wat als ze naar de jeugd wil doorgeven, dat moet ik zeggen, dat vind ik wel een goed idee. Dat alles wat in die films getoond wordt, dat niet gelijk in de praktijk per se nodig uitgevoerd moet worden. Ja, heel tof. Echt een heel leuk wijf. Een pornoster hier op Pestrock. Dat lijkt eigenlijk een hele gekke combinatie. Ja, dat is misschien wel gek, hè, maar ik ben wel echt een rockchick. Dus zo gek is dat niet. En rocksterren gaan bijna allemaal met pornosterren. Nou, dit is hem dan. Ja, dit is hem. Een insectenburger. Ja. Maar met niet zichtbare insecten. Ja, vertel, wat zit er allemaal in? Nou, je hebt 30% meelworm. Helemaal fijn gemaakt. En wat plantaardige dingen erin. Heel lekkere combinatie met de brie en de ciabatta. En dan krijg je een geweldige burger. Nou, de reacties van het publiek waren eigenlijk wel heel erg goed en heel positief. En er durfden toch wat mensen te vragen. Dus daar was ik wel heel blij om. Omdat niet altijd mensen dan de microfoon durven te pakken. Omdat het toch een beetje raar is voor een hoop mensen. Maar ik was echt, ik was verrast. Best wel dapper eigenlijk. Ja, maar vind je het lekker? Ja, ik kan niet zeggen dat ik het niet lekker vind, nee. Maar dit is het idee. Nu komt het, dan denkt hij lelijk, dan denk ik mooi, maar wat zegt het over jou? Helemaal niks. Het is maar een gedachte, dus het zegt niks over jou. Ja, geweldig. Ik heb de show ook al in Goes gezien, maar ik vond hem nog een keer heel vet eigenlijk. Ja. En nog even met hem op de foto geweest. Ja, die kans moet je grijpen toch als je die kans krijgt. Ik zie een voorstelling als een soort tenniswedstrijd. Ik sla een bal de zaal in en het publiek komt met een lach terug. Of met geroezemoes of met geluid. En nu heb ik zelf ook een koptelefoon op, dus ik hoor het publiek niet. Dus het is een beetje alsof je in je eentje staat te tennissen tegen een muur. En je moet er dus heel erg op vertrouwen. Dat je ziet mensen wel, maar je hoort niks. Ja. Maar je moet er dan maar op vertrouwen dat ze ook echt aan het lachen zijn. Ja, ik denk dat het een goede afwisseling is. Even rust, even zitten, even wat anders. En sommige dingen zijn ook leerzaam, sommige dingen zijn grappig en sommige dingen daar blijf je heel lang bij. Wij maken van teksten wij de mooiste tatoeages. Het kan van een dichter komen, het kan uit een muziekstuk komen. Pestrock 2015, hoe bevalt het? Super!